Kijk, kijk, kijk. Hij ziet me of hij kan iemand sturen. Nu ga ik inhalen. Auto voor mij. Nee, jongen, jongen, jongen. Astma aanval op de Strawberry straat iets. Aardbei. Weer de volgende A1 rit. Zo en door. We gaan eens langzaam kijken of we op de post komen en dan nee dus. Hallo mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA 5, LSP Duval en Moor. En vandaag ga ik op pad met de ambulance en niet zomaar een ambulance. Zoals jullie in de titel en op de thumbnail hebben gezien. Heb ik een nieuwe ambulance gekregen van Sis Games. Shout-out naar hem, dikke shout-out naar hem. Jullie gaan hem nu zien als ik naar binnen loop. Er staan er 3 op een rij. Omdat de ambulance verschillende opties heeft, heb ik ze even alle drie naast elkaar gezet met de 3 verschillende opties. Stelt niet heel veel voor, alleen alleen het licht, nu gaan die poten niet meer. Het licht alleen anders. Zoals je ziet rechts zie je eigenlijk helemaal niks. Maar als je dichterbij gaat, krijg je groen. En ik zal even instappen. En ik denk dat groen dan feller is. Ja, zie je? Dat is een of andere bug. Dat komt doordat ik de auto heb gesaved. En soms als je hem saved en je stapt uit, dan verdwijnt het. Dus kijk, ik krijg een melding. Ambulance requested. We waren nu klaar. Maar we gaan het er maar in. Dus als je nu uitstapt, dan zie je groen al bijna niet meer. We hebben ook nog oranje. Ja, we hebben een A1 melding. En we hebben hier blauw. Ja, dus dikke shout-out naar Sis Games. We hebben de eerste melding voor vandaag. Dat is een ambulance die nodig is. Niet heel veel ver door hier vandaan. Nou, zoals jullie opvalt, heb ik een kleine post gemaakt. Of ja, gemaakt. Gewoon, dit stond er al. En ik dacht, we maken er een post van. Maar nu gaan we dus daar naartoe. We pakken de linker ambu. En deze twee zullen dadelijk nog... of links voor mij. Dit is eigenlijk rechts nu. Zullen dadelijk hier nog gewoon staan. Voor de rest hebben we ook nog... werkverlichting voor en achter. De ambulance is dus origineel de oude E-klasse zonder ILS en Sis Games heeft zich gewoon kapot eraan gewerkt. Samen met Ambu Channel heeft hij wat dingen kunnen fixen en hij heeft er iets super vets van gemaakt. Dus nogmaals shoutout naar hem. Wij gaan nu de sirene erop gooien. Ook de echte RAVU sirene, oftewel regionale ambulance voorziening Utrecht. Sirene is 1 op 1 aangemaakt. Hij wil me alleen niet langs laten. Ik kan hier niet in de bocht gaan inhalen. Kijk, kijk, kijk. Hij ziet me of hij kan niet meer sturen. Nu ga ik inhalen. Auto voor mij. Nee, jongen, jongen, jongen. Ja, kun je toeteren op mij. Maar die pieper daar, die kan gewoon niet rijden. Hij raakt in paniek, geloof ik. Plaatsen. Nou, oranje aangezet samen met de gevaarlichten. Ik zet geen groen aan. Wanneer zit je groen nou aan? Ja, als ik echt denk van dit gaat een super groot incident zijn. Hier is gewoon alleen een ambulance nodig. Ik ga niet er naartoe rennen. Het is allemaal... niet echt zo van paniek creëren als jij al als ambulance medewerker op je patiënt af gaat rennen zo van oh we komen eraan hoor. Ja, dan denkt hij ook van kut, er is echt iets aan de hand met mij. Nee, gewoon rustig aan. Hallo meneer, wat is er gebeurd? Laat me eens kijken. We gaan beoordelen, we gaan luisteren. Meneer is footsie. Het komt omdat het ja nu allemaal
wat anders gaat. Kijk, hij staat nu langzaam op in de muur. Ik ben aan het beoordelen en ik ga eruit krijgen. Linksonder in beeld. Hij staat. Wat heeft u? Ik doe mijn controles. Een gebroken arm. Moet ik die meenemen? Ja, die moet ik meenemen. Kom maar, mij. We gaan A2 richting hospitaal. Ja, A2 zonder... je moest met spoed hierheen, dan zal de melding al duidelijk zijn geweest. Maar het is duidelijk dat hij gewoon een gebroken arm heeft. En dat heeft geen spoed. Misschien als hij helemaal de verkeerde kant op staat. Andersom, het bot steekt eruit en er is een bloeding of zo. Dan zou het nog wel eens kunnen. Dat hij met spoed naar het ziekenhuis moet. Ja, ik heb... Oh, wacht, is werkverlichting weer. Dan heb ik groen aangezet. Oh my god, ik ben er aan verklooien. 5. En ik heb ook nog een kofferbak die open kan. Maar daar kunnen ze blijkbaar niet zitten. Dus dan gaat hij gewoon gezellig naast mij zitten. Doet doet. Oh, dat scheelde heel weinig. Die reed gewoon door. Als jij nou ook gewoon doorrijdt, want we hebben groen. De handling is wel niet helemaal super. Kijk, ja, nee, misschien moet ik je niet zeggen. Dan valt het jullie niet op. Eén ding is sowieso is... die E-klasses van... ja, als je bij Ambu Channel kijkt. Want dat zijn gewoon deze ambies dus. Die zijn lekker rap. Deze trekt wat minder snel op. Maar dat ligt dus niet naar 6 games. Dat ligt aan de handling die ik gebruik. En dat is van de Mule, weet ik het. Een vrachtwagen. Die is perfect voor de ambulance handling. Dan kiept hij je niet om en dan ja, heeft hij ook een beetje zo'n geluidje. Alleen deze heeft, ja, het is toch een personenauto omgebouwd naar een ambu, dus die kan wel wat sneller. Toeteren helpt altijd, dan rijden ze gewoon rechtdoor zonder iets te doen. Ik ga nog snel door. Oranje met rood. Niet zo ruzie maken. Ja, wacht, wat ben ik nou allemaal dom aan het doen, joh. Hier rechts kun je gewoon door rood rijden in GTA. In Nederland niet, maar in GTA wel. Dat komt natuurlijk omdat ik met die roleplay bezig ben. En daar moet je wel voor rood wachten. Maar in principe, in GTA, en dat heb ik tot nu toe altijd gedaan, mag je gewoon door... door rood rijden als je rechtsop wilt. Mijn collega neemt het over voor mij. Meneer het beste door mij. Wij gaan terug naar de post als we daar komen. En die is... Nou, waar ga ik nog heen? Die is daar zo. Nu is het wel zo. Dat wij waarschijnlijk alleen maar meldingen krijgen. En dat is altijd met deze mod. In dit gebied hier. Hier zo, waar we net al waren. In die huisjes daar. Maar ja, we gaan het zien. Het is natuurlijk LSPD VAR die ik nu speel. Alleen heb ik de politiemeldingen uitgezet en de ambu-meldingen aangezet. Het is wel zo dat je dan niet... of dat je dan ook die witte bolletjes op de map krijgt. Zoals je rechts daar zo op de map ziet. Wit bolletje, dat is dus zo iemand die een verkeersovertreding maakt. Maar ja, die moeten we laten gaan, want ik ga die geen stopteken geven. Maar in principe zou ik dus een stopteken kunnen geven aan mensen. Maar ja, waarom zou ik dat doen? Krijgen een A2B1 rit. Een van de twee is het. We een patiëntentransport, een frail patient. Ik weet echt niet wat dat is. Even zoeken, hè. Frail
fragiel. Is letterlijk vertaald. Oh, het is groen. Ik geloof dat het gewoon oud is of zo. Kwetsbaar, niet sterk. Dus ik denk gewoon dat we rekening moeten houden met een oud persoon of een persoon niet oud maar wel ziek. En dan moeten we gewoon rustig naar het ziekenhuis rijden. Stap in, stap in. Ja, drive the patient safely to the hospital. Hallo, taxi ambu. Je moet naar het ziekenhuis, begreep ik. B-ritjes horen er ook bij. Soms wel meer dan spoedritten. Je hebt in Utrecht in principe wel een B-ambu. Dat is niet de 09140, maar bijvoorbeeld de 09401. Of de 402 of de 406. Dat zijn allemaal B-ambu's. Die kunnen niet naar gewone meldingen rijden. Dus geen spoedmeldingen. Of geen A2 meldingen. Die kunnen alleen maar besteld vervoerritten rijden. Trouwens, een B-rit, we rijden nu alleen een beetje tegen het verkeer in, is niet zo heel vaak van thuis naar het ziekenhuis. Nou, laat maar zitten, toch wel. Van thuis naar het ziekenhuis is vooral als ja, iemand zijn continu chemo moet krijgen en niet zelfstandig gaan. Voor de rest zie je vooral van het ziekenhuis naar een verzorgingshuis of naar een ander ziekenhuis of ja, dat soort dingen. Wat vinden jullie eigenlijk van deze ambu's? Buiten het feit, of ja, van deze ambu en buiten het feit dat sommige mensen gewoon die hele ambu lelijk vinden. Maar vinden jullie een beetje tot het CS Games gelukt is of niet? Ik vind van wel. En dit is niet die van ministerie van Mods, want die gaan niet meer releasen. Wat ik begreep. Astma aanval op de Strawberry straat iets. Aardbei. Dat is een A1. Oeh, dat scheelde heel weinig. Ik weet niet of jullie dat zagen. Oh, hallo. Wat is er aan de hand? U wilt zo snel mogelijk weg zo te zien. Ik ga wat zuurstof toedienen en dan gaan we hem maar vervoeren. Kom maar mee. Ah. Oké, okay, die moet echt met spoed naar het ziekenhuis. Ja, linksop. We zijn al ter plaatse. Zo. Alsjeblieft, volgende patiënt. Mevrouw, het beste door mij. Doei. Poging 3 om naar de post te rijden. Hier is file. Ik ga hier gewoon tussenin.
Ja, maar jongens, weer een B-rit. Doe maar even voor een B-ambu. Of een andere ambu, ik heb net al een B-rit gedaan. 1202 OC, we komen eraan. Ja, als iedereen blijft stilstaan, dan rij ik maar gewoon er langs. Rijdt op zich wel lekker, maar van de eerste naar de tweede versnelling. Heb ik nog groen of niet? Ik weet het eigenlijk niet. Schakelt hij te langzaam, of schakelt hij te snel, vind ik. Dus hij gaat van optrekken en schakelen. Ik kan beter wat meer toeren, maar ja, ik kan niet zelf schakelen met dit ding. Dan moet je maar eens op letten als ik hier nu wegrij. Als je dan vol gas geeft, ja, dan duurt het even tot hij geschakeld heeft en dan kun je pas schakelen, wachten, wachten en nu kun je gas gaan geven. Ja. 1 Lincoln 18, respond code 3. Oké. Weer de volgende A1 rit zou een voor iemand verwondingen hebben, wat ik begreep. Injury incident. We gaan het zien. Oh, hier is het. Hallo, wat is er aan de hand? Oh, hij gaat al staan. Hij is wel heel wit, bleekjes. Sta eens op, jongen. Nou, goed zo. Pijn op de borst of zo. Oh, oké. Hij is neergestoken, denk ik. Kom maar eens mee dan. Dan moet nou worden gekeken in het ziekenhuis. Ah, ik nee, ik ging even die verwondingen zoeken. Dat moet je niet doen. Dat is geen prettig gezicht. Hallo. Ik denk ik rook eerst mijn sigaretje op en dan haal ik de patiënt eens op. Vult de patiënt niet meer weg. Kan natuurlijk ook. Uitstappen dan. Hoppakee. Doei.
mag met mijn collega mee. Doei. Zo en door. We gaan eens langzaam kijken of we op de post komen en dan nee dus. Ja, we gaan erheen. Verder info AUB. Maken we er een lekker A1 ritje van. Hallo. Ja, dat dacht ik toch. Je bent er zo iemand. Oh, ik ga eens aan. Hallo mevrouw, wat is er aan de hand? Zeg het mij eens. We gaan weer even kijken. Ja, en wat hebben we? Oké. Ah nee, dit was zo'n... Nou, ik breng er nu naar het ziekenhuis, maar dit was zoiets waarvan ik dacht van ja, moet je hier iets mee? Want in principe... Ja, je kunt niks doen tegen gebroken ribben. Je kunt ze niet gipsen of aan elkaar maken. Want ja, dat doe je bij bijna nauwelijks een botbreuk. Of ze moeten al echt zo, ja. Dan moet het echt al een hele heftige botbreuk zijn. Maar ribben, ja. Ik breng er nu A2 naar het ziekenhuis. In principe zou het niet hoeven. Denk ik. Dus gewoon rusten, maar wel. Het belangrijkste is dat je goed doorademt. Dus ook al heb je pijn, gewoon goed doorademen. Maar dat zullen ze er op het ziekenhuis dan maar even zeggen. Nou, en zo ben je eigenlijk de hele dag toch weg van de post. En dat had ik ook wel verwacht. Maar de volgende keer, want nu zitten we alleen maar in dit gebied. De volgende keer ga ik eens kijken of ik hier nog ergens een post heb. En of we dan ook hier meldingen krijgen. Dat zou wat leuker zijn. Want hier is het altijd dit buurtje hier. En deze straten, dat is allemaal, daar kun je allemaal in die woon... Kijk, dit allemaal, daar kun je allemaal in. Dat is zo'n, dat zijn huizen waar je een binnenplaats hebt met trappen en zo. Ja, daar heeft hij... maken de meldingen denk ik gemaakt. Maar het valt me gewoon op als ik hier bij dit ziekenhuis op daar ga wachten op meldingen of daar waar ik nog steeds niet naar aan toe ben gekomen, ja, dan is het gewoon duidelijk dat je alleen maar hier in het gebied meldingen krijgt en je komt er niet meer aan toe om weer terug bij het ziekenhuis te komen of bij je post te komen. Dus we gaan eens kijken of we nog andere plekjes hebben. Maar ik geloof laatst dat ik een keer, of laatst heel lang geleden, dat ik een keer hier ging staan. En tot ik toen ook weer een melding daar kreeg. Dus toen was ik wel lekker lang A1 aan het rijden. Maar ja, dan kom je dus nooit meer eraan toe om weer terug te komen waar je begon. En ja, als je er al terugkomt, dan is de eerste volgende melding toch weer in hetzelfde gebied. Hallo. Zo. Mensen, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Dat jullie een hele leuke video vonden. Ik ga nog even alles aanzetten voor jullie. Blauw. Geen groen blijkbaar. Nu wel groen. Oranje. Werkverlichting en de kofferbak. Shoutout naar Sis Games, abonneer zeker even op hem. Volg hem even op Instagram en op Twitter heeft hij geloof ik ook. En dan zou ik zeggen tot
over 2 dagen bij een nieuwe video. Zoals altijd. Doei!